Het is toch ook wat, hè? Dat woke gebeuren, dat is weer enorm aan het oprukken. Ja, die zijn weer bezig. Ja, want nou worden er overal dus, ik zag het op tv ook, allerlei cursussen worden er gehouden. Tegen het grensoverschrijdend gedrag. En er moeten allerlei managers en directeuren en iedereen, die moet daar aan meedoen om, grensoverschrijdend gedrag te voorkomen. Hey, hoi, hoeveel pakketjes kan je in je hoofd hebben? Ja, nou bij woken, kooien vol, niet te geloven. Ja, en Johan Derksen die wordt er ook al mee lastiggevallen, want nou willen ze dus bij Talpa, RTL en de NPO, daar moet ook iedereen mee gaan doen aan een cursus tegen grensoverschrijdend gedrag. ik ben het gewoon helemaal kwijt. Ja, en Johan, die zegt, de mazzel met jullie onzin. Ik doe daar niet aan mee. Nou, en hij heeft volkomen gelijk. Ja, als ik nou iemand... Ja, goed zo, Johan. Ik zou ook, als ik Johan was, nou geen denken aan dat ik mee zou doen aan zo'n cursus. Ga je weg, zeg, alsjeblieft. En die Talpa's, ja, die zitten maar van... Ja, Johan Derksen moet daar ook aan mee gaan doen. Ja, dus die zijn... Ja, die willen het op de spits drijven. Nou, dat moeten ze vooral doen. Nou, bij Talpa moeten ze goed nadenken. Of ze zin hebben in een rel, ja of nee. Dat is de enige vraag die ze zich moeten stellen. Nou, hebben ze zin in een rel, moet je doordouwen. Zo niet, laat Johan gaan. En dat zou ik maar doen. Want, ja, waarom beginnen ze niet? En dat is het enige wat ik mij dan afvraag. Met al die cursussen over grensoverschrijdend. Waarom beginnen ze niet een cursus voor mensen die de kantjes eraf lopen? Die cursus. Die moet er komen. Ja, dat zou ik zeggen. Ja, goed zo. Ja, en die mensen gaan vertellen van... En doe je werk gewoon voor 120%. Ja. En ga niet eerder naar huis als nodig is. En maak je werk af. En doe het goed. En concentreer je. Enzovoort, enzovoort. Dat zou je moeten doen. Dat je gewoon je werk gewoon heel erg goed doet. Die cursus, die zou er moeten komen, ja. Want dan hoeven al die managers en al die directeuren ook niet grensoverschrijdend te worden.